Lieve mensen, goedenavond. Ik doe jullie allemaal vanuit hier de groeten. Ik hoop dat het goed gaat met jullie allemaal. Ik hoop dat jullie het allemaal goed maken. Dat jullie het allemaal fijn maken. Ik hoop van harte dat het ook met je FM, je family, je kids, je vrouw, je man, dat het met iedereen goed gaat. Dat is wat ik hoop vanuit mijn hart. En natuurlijk, we bidden voor de goede dingen. We bidden opdat het beter gaat met ons. Opdat alles natuurlijk een betere wending krijgt voor ons. Maar, lieve mensen, laten wij eerlijk zijn. De VAP heeft een land overgenomen in zeer slechte conditie. De conditie van het land was zeer slecht toen wij overnamen. En wat wij nu zien is dat wij van de VAP, wij zijn de enige die nu keihard knokken voor democratie. Wij werken nu met een partij, te weten de ABOP. Maar deze partij, wij zijn constant bezig om hen op het rechte pad te houden. De meeste misdrijven, gewelddelicten, overval, mishandelingen, roven, etc. worden door de ABOP'ers gepleegd. Lieve mensen. Ik heb een kameraad, meneer Kedu. Hij woont ergens daar langs de Quattaweg. Meneer Kedu, ik wil u erop attenderen dat u alert mag zijn. Dat u alert mag blijven. Er rijdt een rode fiets daar in de omgeving. Ik heb die fiets op camera gezien. Je weet toch, op camera kun je ook op je telefoon zien. Er rijdt een rode fiets, een zwarte Harrier en een grijssoortige auto en een grijze fiets. Allemaal met donkere ruiten. Maar als wij vanuit de voorruiten kijken, dan zien wij dat de inzittenden helaas zijn. Mensen met kroesharen. Die wagens zijn verdacht. Die wagens zijn verdacht. Zijruiten zijn hartstikke donker en zijn geen bekende auto's van de omgeving. Raoul van de omgeving Quattaweg, in de omgeving van Eureka Aldaar. Raoul, check je camera's, AUB. Er is een auto daar in de omgeving. Een zwarte Harrier met donkere ruiten. Een rode fiets met donkere ruiten. Een grijssoortige auto met donkere ruiten. Waarschijnlijk fufumang, rovers, geweld, plegers. En op camera zijn ze te zien vanuit hun voorruiten. Het zijn geen Javanen die erin zitten. Het zijn geen Hundistanen die erin zitten. Afro-Surinamers zitten erin. Waarschijnlijk rovers. Waarschijnlijk geweldplegers, lieve mensen. En ik zei het al eerder. Wij hebben een land overgenomen in zeer slechte staat. Zeer slechte conditie. Wij van de VAP. En wij hebben nu te maken met te veel criminaliteit. We hebben te veel criminelen in het land. En ik vind het jammer dat de ABOP zegt dat zij
vrijheid zouden hebben gebracht. Grote rommel. Grote boel. Ik kan jullie zeggen en ik durf jullie te zeggen dat de ABOP erger is dan de NDP. De ABOP zijn erger dan de NDP. De criminelen van de ABOP, die dulden geen vrijheid van meningsuiting. Mensen mogen niet praten. Als je praat, dan mag je gaan. Als je praat, dan word je mishandeld. Als je praat, dan gaan ze je aanvallen. Als je praat, dan moet je... En dan helpt kapitaaldelict hen om Kees in de doofpot te stoppen, lieve mensen. Gewelddelicten komt nu vanuit de ABOP. Wat er ook gebeurt, de meeste gewelddelicten komt nu vanuit de ABOP. De ABOP, die hebben een leider. Bravo, hij mag wel Mapampan zeggen. Hij mag Kaulo zeggen. Hij mag iedereen uitschelden. En volgens hem, volgens Bravo, mag niemand anders uitschelden. Als iemand anders uitscheldt, dan vindt hij dat zijn fake koninkrijk is aangeraakt, is aangetast, zeg maar. Maar die koninkrijk is helemaal fake. Suriname heeft geen koninkrijk. Het klopt helemaal niet. Maar als iemand bijvoorbeeld uitscheldt richting hem, dan vindt hij dat zijn koninkrijk is aangeraakt. Terwijl er sprake is van een fake koningschap. Zijn koningschap is fake. En die ABOP'ers, die zijn erop uit om alles te doen om geweld te plegen, want kapitaaldelict helpt hen toch om Kees in de doofpot te stoppen. Dus de meeste ABOP'ers zijn alleen maar bezig met geweld, lieve mensen. Kedu, mijn kameraad Kedu van de omgeving, Eureka, alla de Isri Fiusai Abi, Spanju Isri, alla de Fevi Fringi Fiusai Abi, Span de Fevi Fringi Fiu, de Fevi Fringi Sai Abi, isap same bedoel, Span de Fevi Fringi Fiu. Misref den tu Isri sami abi na span den tu Isrif mi ede. Bika de man disi, if de man kontap you jari sondro you toestemming na roof, de man kon roof. If de man kontap you jari sondro you toestemming, if de man kontap you jari sondro you toestemming, wakako in you jari sondro you toestemming, na roof de man kon roof. Imusabi asandati. Broeder Kedu, Israël sabi, a systeem a veiligheid voor UNO a belangrijk. If you see one man tap your camera, na neti of na dating, tap you jari zomaar zonder je toestemming, na roof de man kon roof. Dat want taki, you kan handelen uit zelfverdediging. A vijfie vriendje you say abi inom poteng vara. We leven nu eenmaal in zo'n wereld. En de meeste criminelen zijn gewoon helaas ABOP'ers. Zijn ABOP'ers. Lieve mensen, Kedu en politie Kwata houden jullie de omgeving Eureka in de gaten. Er rijdt daar een grijze auto met donkere ruit en een zwarte Harrier met donkere ruit en een rode Vits met donkere ruit en een grijze Vits met donkere ruit, inzittende Bakabuba. Ik kan het helaas niet zeggen. Ano Jampanesi de Indewagi, ano Kuli de Indewagi, ano Hindustani, excuses, ano Hindustani de Indewagi, na Bakabuba de Indewagi. En de man die zie, de meeste rovers, de man is naar de meeste rovers. En de meeste voor de rovers en de geweldplegers, na ABOP de Komodo. Na ABOP dende. En kapitaaldelict ejepi de man epoti de sani in de doofpot. Kapitaaldelict ejepi de man enaki vals papiera. Kapitaaldelict ejepi de man pleeg fraude. Kapitaaldelict ejepi de man pleeg valsheid in geschriften. De man pleegt de feiten. Allah neti de manja ego boroof sama. Allah neti tegenwoordig niemand is veilig. Saramaka, Koroni, Nikeri, Wanika, noem maar op, Noord. Allah zei de manja ego beroofsma. En ik vind het jammer.
Ik vind het jammer dat de meeste van de vervoerman naar Blakkaman lijkt misrefi. Ik vind het jammer. Ik vind het jammer dat de meeste van de vervoerman, de meeste van de rovers naar Bakabuba en Kemisrefi. Ik vind het jammer. En de meeste van de vervoerman, de meeste van de rovers naar Busikonde Samalek misrefi. Ik vind het jammer. Dat vind ik jammer. De man die zien aan Uroko als zo waka roof. En no. Eureka-project. U hoort een blakke herrier in de gaten. Broeder Kedu. U hoort een blakke herrier in de gaten. Met donkere ruiten. Een grijze andere auto met donkere ruiten. Een rode Fits met donkere ruiten. Een grijze Fits met donkere ruiten. U hoorde in de gaten. Misschien op camera. De rij langzaam. Lik de inspect. Wansani lik de controleer. Afufuman. De man jana fufuman. Yari mofu ekong. De man no wani uroko. Awaka roof. Bumfuru fu de man. De man yere tak Benny Miranda bayi wagi. Benny Miranda mudede. De waniki Benny Miranda. Abopers. Abopers yere dat. De abopers yere dat die Benny Miranda bayi wagi. De waniki Benny Miranda. Benny Miranda mudede. Bravo esende samatake ye. Udusa nyanga amang. Ugo gyama mankei. Udusa ni. Jason abiafu bravo. Esende abopers. Ye Benny Miranda. Udusa nyanga amang. Amai taki bradi. Abope doe desandati. Na Abob. Daarom zeg ik, Abob, de man die is erg moro NDP. De criminelen zou abi in a kondre die na de Aboppers, ano NDP'ers, ano MP'ers, ano VAP'ers, ano smafu bep, ano do na de Aboppers. Omdat, u bribi mi, if u kan froisi ala de Aboppers die sipot na wan trak kondre tog, dan was je dat Suriname ook een veilig 100%. Officier van Justitie, hoofdofficier van Justitie, beste inspecteur, anoden korupwan metaki want korupwan de mai abi buantu, beste inspecteur, beste officier van Justitie, beste politieambtenaren, den bumbuan metaki anoden koruptwan. Laten wij het land veilig maken. De criminaliteit komt vanuit de Abob. De meeste criminelen, de meeste rovers, de meeste fufuman naar de Abob-man. Mek we doen sani, meka kondre diskon veilig. Den jere dat Benny Miranda bij wagi, de rij heer de na camera in wagi, esuku, fu film minanga wagi, fu film, fu go share, fu go put it op Facebook, fu make lay. Soort libis matangso. Waarom zijn deze Aboppers zo? Eerder dan bego film wan oso voor mi familia. De sem Aboppers disi. Dan bego film wan oso voor een familie voor mi kadak. Oh, luka oso ja, no ben meer aan de Abba oso. Terwijl nooit mi betaki na mi Abba oso dati. De sem Aboppers disi. No, de rij na nga camera in wagi. De rij na nga camera e de yere taki ben meer aan de bij wa wagi. Dat de ma... Bijna mi boan kosi. Dat de kesi disi voor Abob. Dat de rij na camera in wagi. E lukutaki opo woshi Benny Miranda. Dat de wan make video van wagi. De wan make film van wagi. Dat de go pot na mamio. De go pot na haku. De go pot na den leegroep of ding. Dat luku Benny Miranda ja. Dis dati. So lei. So lei. Mi bij mi wagi na mi ababon. Mi bij mi wagi a kentekenplaat na minen tapa kentekenplaat de. A bon fu bangi di storta money na mi bankrekening a money komoto. Na mi bankrekening a money komoto. A 50.000 na mi bankrekening a komoto. A kentekenplaat de skoutu fu Noord-Meking na minen de Meking. A geri kentekenplaat ala den bewijzen kentekenbewijsverzekeringen na minen de Meking. Na mine de meke mina mi se je spaar. Lieve mensen, was mijn actie voor Singi Pokunono. Sorry, excuses, mino de. Maar ik kom voor Singi Pokunono. A onderwerp die is ernstig toch. Maar tem kabada
We biggie pikken zo even. We biggie Tim Kaba. Lieve mensen, nobody be fake accounts. Nobody be de nep accounts. Waar het nu over gaat, waar het nu om gaat, is dat akondre voor unudisi na de aboppen se meke akondre onveilig. Na de criminelen voor aboppen meke akondre dis onveilig. No, Jason bepleeg aanslag dat mitok. Kapitaal delict potazaak in de doofpot. Jason anga bravo tagi den aboppers bakatake ye. Uduansa nanga Benny Miranda. Want amai taki furu, amai koswi, amai beledig wie. Uduansa nanga Benny Miranda. Dus de man die zie, bravo, is sendes maar gewoon voor gisma mankeri. Aboy voor bravo, Jason, is sendes maar gewoon voor gisma mankeri. Dat kapitaal delict, en je hebt de criminelen die zie, de mij pot in case in de doofpot. In de doofpot, omdat de aboppers die de manieren dat Benny Miranda heeft een auto gekocht. Ze kunnen niet meer slapen 's avonds. Hij had ding, het doet ze zoveel pijn. Ze hebben gehoord, Benny Miranda heeft een auto gekocht. Is een normale ding, een normale zaak. Maar die aboppers hebben gehoord, Benny Miranda heeft een auto gekocht. Ze kunnen niet meer slapen 's nachts. Hij had ding, het doet ze pijn, want ik mocht geen auto kopen. Ik mag bij Waggy. Ik moet me van Cargo blijven rijden. Die van Cargo heb ik nog. En ik rijd het nog steeds af en toe. Is een goede auto. Dus de man die ziet de aboppers die is naar de wanisani. De man die is naar, daarom zei ik jullie, de man is naar de dibri satan. VAP is niet zo. NDP is ook niet zo. NPS is niet zo. Als iemand iets koopt, VAP'ers worden niet jaloers. Als iemand iets koopt, NDP'ers worden niet jaloers. Als iemand iets koopt, NPS'ers worden niet jaloers. Het is de aboppers. Nou, de man is naar Satan van kondre disi. If you buy one, kotak. Lek va pet deja. A pet disi. Ala den pet janono. Na India en meke den pet disi. Of Thailand. Of China. Of van de karakondre disi. Filipijn of wat de trakondre in Azië. Na den emeke den pet disi no. Redenen waarom? Omdat a arbeidsloon moro bunko pudase. Maar na srefi productie. If a pet disi meke na Amerika. Da amoni fu pai fu meke a pet disi au moro diri. Dus de man meke a pet meke no in India of in Thailand of in Vietnam. Dat zei de mij make de sani no. Maar na schreef productie. Wallo voor de Japan auto's. De man bouwt de fabriek no naar India, naar Thailand, naar Vietnam, naar Filipijnen, etc. Azië dat zei. Dat de Japans auto. Bonfuru voor de auto naar dat zei de mij make de no. Vooral Thailand. Maar na sem auto. Maar de aboppers die zie, if je bij een pet. Deze mensen zijn zo slecht. Dan gaan ze zeggen. Die pet van jou is niet goed. A pet voor jou. En no mooi na fake. Alleen die van hun is goed. Dat is die dibri toch. Dat is Satan toch. Een mens die zo is die dibri is Satan. Zo zijn de aboppers. Alleen wat ze hebben. Is echt. Van andere mensen is nep. Dat naar de aboppers. If you go buy one goat to linga. You go buy one goat to linga for you. Of you buy one picking goat kitty. Je weary. De aboppers will make a foto. Or make a video. Dat do go share. Dat die van jou is nep. Die van jou is fake. Alleen van hun is echt. Dat naar de aboppers. Na die debris etan zo. Dus de man die zie. Niemand anders mag hebben. Alleen zij, dat zijn de aboppers. De Javanen zijn niet zo. De Hindustanen zijn niet zo. En de overige Kriolen, niet alle Kriolen zijn zo. Na bepaalde voor de aboppers voor Mungo, abi amaniri dati. Na de man dati abi amaniri dati. Alles van hun is beter dan van anderen. Alles santrasma abi na nep na fake. No, de luru Benny Miranda. Voor den kan make een foto voor Milwaukee.
Voeding kan filmen, miwagi, daardoor go share sanin. Let op, jullie zullen zien. Dan gaan ze op Mamio sharen, dan gaan ze op Facebook sharen. Dat ook, kijk, ik ben niet meer aan dat hier. Daardoor pot die leefverhaal erbij. Zo zijn deze mensen. Daarna desma die zo'n Trump-president voor Tira Condredisi. Mensen met tijgen wie echt hier, de aboppers disi. En voor meke afhoud, meke den Trump-president van Condredisi. We dede in a Condredisi. We dede. No, de manier dat Benny Miranda Bayuagi, dat bravo, het je ugama manke. Jason, aboy fu bravo, het je ugama manke, amai taki bradi, je ugama manke. Iwani ton president da ye sende samatak ugama manke. Da aboy fu bravo, Jason, yamai taki bradi, amabu ambigimo fu ugama manke. Dat den criminele fu abop. Dat de mij loermi voor gimankeri. Bravo we sede den Jason is sede ding. Dat kapitaaldelicte je hebt de man epoti de sani in de doofpot, lieve mensen. Dat die EPSA. Dus de man die zie, de criminelen van Condredisi zijn de aboppers. Er zijn geen VAP'ers. Zijn geen NDP'ers, zijn geen MP'ers, zijn geen mensen van BEP, zijn geen DOE-mensen, zijn geen PALU-mensen naar de aboppers, naar de criminelen van Condredisi. Ubribimi. Bravo, wanito, president, daar mij tak je aboppers, ugimiranda mankeri. Jason, het tak je aboppers, ugimiranda mankeri, bika mij taki bradi. Amai doe stoer. If mi bij mi wagi mi mak doe stoer toch? Dat te had de man. Dus omdat mi bij wagi dat te had de man te bravo etake je ugama mankeri. Jason etaki je ugama mankeri. Mekis den tip toch? Mekis den tip. Ik heb ook mensen bij de ABOP. Meere den tip, mekis den tip. Dus de man die zie e jaren zo zodanig. De man die zie anolibisma. Mensen even meke affout. Even meke affout stempel te de die den criminelen voor ABOP die zie. We dede in a contradictie. En voor een fout met de criminelen voor ABOP, dus de criminele naars, geweldplegers, de rovers voor ABOP, dus. En voor een de toon president in de contradictie, we dit ja. De man is bijna 90% voor ABOP, na zo criminelen. Ugi Miranda mankeri, Miranda itaki bradi, ugi bravo itaki ye, Miranda itaki bradi, ugi Miranda mankeri, Jason itaki ye, ai Miranda itaki bradi, ugi mankeri, dat den don ABOP, wallo don ABOPers, dat bravo we gide wan kaulo 50 American dollar, wan 100 American dollar. Ik zeg, ugi Miranda mankeri, Miranda itaki bradi, dat de man adi kapitaaldelict, dat kapitaaldelict je hebt de man epote de zaken, ai niet hoofdpot. Dus kapitaaldelict nou een criminele orga de dat petu. Is een criminele orga. Dus lieve mensen, umusabi dat. Alla de geweld zij passa no naar de aboppers. En nogmaals, voordat ik offline ga. Omgeving Kwattaweg, ga niet zo'n spat. Eureka, die kant. U let op. Wan blakke herrier. Wan tu muises do in zee, wan grijs. Wan tra grijs wagi. Wan tu muises de in zee. Fomang, 5 man in wan wagi. Dat wan tak na crime de man dat roof de man wan roof na ogri de man de bezig is ook voor doen. Wan grijs fits, na wan rode fits. Dus een zwarte herrier, een grijze auto, lijkende op een herrier ook, een grijze fits en een rode fits vol met bakabubas maar in zee, waarschijnlijk rovers, ogiman, geweldplegers, naar de aboppers. De man die zegt doe dit aan niet. Nou, de man die zegt dus aan dus politie kwata alert, politie yarikaba alert, de alert, de wagi die zie hoorde in de gaten, een rode vits, een zwarte herrier, een grijze auto, een grijze vits, hoorde de auto dat hij in de gaten, saramaka passi dat zee, ga niet zo'n spat, yarikaba, overal op de weg, u hoort de wagidisi in de gaten, u stop de wagidisi, controleer de wagidisi, u hoort de in de gaten. Vooral if u si foma in de wagi fevi, maar de wagi usabika batak na crime, de man die ze beraamd. Oké, lieve mensen, mikabataki, masra gado, we begi u, fikan kibriwi, fikan yepiwi, fu alasani gobung. Mi sordes ma omeleisi dat. No bribi fake accounts. Je moest bribi sang ik moto uit Mimofo. Sang ik kon uit Mimofo. Dat je moest bribi. Shiwa, Gadu. We beg you to. Tampu giwi. Opo pasi giwi. Wai buya pu giwi.
Make alasani go boom. Make more success come. Masa gadu atapu we begi you. Sweli gadu we begi you. Again Josu we begi you. Shiwa gadu, Ganesh, Hanuman we begi you. Tambugiwi bakanga fesi. Ko fe de more success. Make oli bi go boom. Make oli bi go anga fesi. Why alabu ya pugiwi. Adat we begi di.